van mijn fans wat me support. Wat die jullie? Oké, nou het lang voor mij gevat om uit die stilte te komen. Cause nowadays is Kolie King ook luid zo wit en jong. Ik was een beetje weak, maar toen ook rauw ik aan strong. Broers mij gebouwd dat Kolie King is een hond. En things van mijn fans wat getuig wat ik kan doen. En nowadays wat Kolie King schrijft, ze moet het voelen. In muziek wat ik maak, ja ik maak het met een doel. In muziek wat ik schrijf, ja het laat me beter voelen. En als ik zo verdwaal in mijn mind, is beetje cruel. Ze maakt muziek voor mij, ik maak het voor een beter doel. Wil jullie niet wijs dat muziek is aan mijn tool. En die muziek wat ze maakt, ja het klinkt een beetje cool. Maar mijn muziek is hier, net om jou te improve. Gebruik je mind recht, ja, en verbeteren goed. Gebruik je talent recht, braaf, anders is het die fool. En als je weet hoe ik bedoel, is alles duidelijk mijn bro. En dankjewel wat luistert in die pad, gaat ze beloond worden. Iedere koos, crash, koos, boop is kingboot. Wat jou talent opricht en zij gaat dan gekroond worden. Paar mannen later kan ze jou op die telefoon koop. Zeg voor wat ze willen en mannen op jou gaat leek. Cause nowadays is liever anders, dat is aan mijn hardwerk. En mensen wil nooit zien dat ze het maakt. Doe al op die straat om voor hulle gelukkig te stelen. Soms te je later niet aan toe bro, hoe ik gaat slapen. Zo'n schrijf ik versen terwijl mijn mens al slap. Mijn Dani vooral voor mij wat gaat aan zijn rippel in je slap. Maar mij kan niet al ik geboren met het in mij had. Hoe ga ik aan stop als ik weet muziek is hier voor mij. Als ik die rituals te goed ga laat muziek mijn pijn verdwijnen. Dat is maar net hoe ik voel, ik geboren met die kroon. Muziek in mij had, je dag voelt ik voor die goed beloon. Zo ik zal nog heel te drip voor die wat voor mij getuigt. Als je zat, moet je eens kijken of ze in mijn boots kan staan. Voor mij het ik gedacht, je dag gaat u goed voor veel raak. Maar hoe kan het, ik zal nooit die blessing net zo weg laat vat. Dat is mijn God, wat mij gewijs het kolen. Ze gaan het maken, haar dingen daarvan nou dat ik eens altijd aan jou kan. En hoe zal ik opbouwen als ik weet dat rap is in mijn veins. Ken ook van die struggle bro, rap het me daar uitgekregen. Mindje dit ik opgemaakt, vandaag kijk ik mijn eigen lijn. Ga ook op mijn knieën, ik zal nog heel tijd worden blij. Hoe ga ik voor God afskip, hij is te goed voor mij. Goed geraakt, zonder een paar eenheid voor mijn repagie. Rap is een blessing voor mij, en voor jou is rap een game. Geloof me als ik zeg, ik zal nog nooit mezelf voor iemand zijn. Muziek is mijn huis, en ik zal nog heel tijd het bewijs. Hij raakt heel kwaad voor mij, mijn stem zal in je koppen blij. Niks cruise nodig, ik doe dit moest niet voor mezelf. Ik zal niet voor mij kopen met iemand als ik zei was ie. Ik doe net mijn eigen ding, al waar niemand van mij niet. In die muziek wat ik maak, zal ik niet bevestigen. En ik zal nog heel tijd met dromen vol totdat ik het maak. En ik zal nog heel tijd draaien met daar niet op proud te maken. En dankjewel aan die mensen daar buiten wat mij support. Die liefde wat jullie voor die king was is net te liefdevol.